Vandaag op 6 januari 1838 demonstreerde Samuel Morse zijn nieuwste uitvinding, de telegraaf. Dit apparaat veranderde voorgoed de manier waarop wij met elkaar communiceren. Maar stel je voor dat Samuel Morse deze uitvinding nooit had gedaan. Hoe ziet vandaag eruit in een alternatieve realiteit? Oké, laten we eerst teruggaan naar 1838. Op deze 6 januari verzamelt een nieuwsgierige menigte zich in een klein gebouw in Morristown, New Jersey. De spanning hangt in de lucht. Samuel Morse staat op het punt iets te onthullen dat, volgens hem, de wereld en de manier waarop mensen met elkaar communiceren voorgoed zal veranderen. De telegraaf. Morse, bijna 50, was eigenlijk een schilder. Maar tijdens een zeereis in 1832 kreeg de Amerikaan een briljant idee. Hij hoorde over een nieuwe uitvinding, de elektromagneet, en dacht: wat als ik hiermee berichten kan versturen? Samen met zijn partners Leonard Gale en Alfred Vail werkte Morse jarenlang keihard aan dit idee. Het resultaat? Niet alleen de telegraaf, een apparaat dat met elektrische impulsen berichten over een draad stuurt, maar ook een revolutionair systeem van puntjes en streepjes dat letters en cijfers moest voorstellen. Terug naar die spannende demonstratie in Morristown. Voor de ogen van een ademloos publiek sluit Morse een draad aan op een eenvoudige elektrische batterij en een apparaat dat klikgeluiden maakt. Zodra hij de stroom inschakelt, vult de ruimte zich met een reeks klikken. Wat eerst klinkt als willekeurige tikken, blijkt een briljante nieuwe taal, de Morsecode. De boodschap reist razendsnel door de draad en wordt aan de andere kant perfect ontcijferd. De boodschap zelf is minstens even briljant. A patient waiter is no loser. Morse vindt niet alleen iets uit, hij opent hiermee de deur naar een nieuw tijdperk. In 1843 weet Morse het Amerikaanse congres te overtuigen om een telegraaflijn aan te leggen tussen Washington D.C. en Baltimore. Een jaar later verstuurt hij zijn eerste officiële telegram met opnieuw een iconische tekst: What hath God wrought? En vanaf dat moment gaat het razend hard. Bedrijven zoals Western Union leggen overal in de VS telegraaflijnen aan. In 1866 lukt het zelfs om de Atlantische Oceaan te overbruggen. Telegrammen worden de manier om korte berichten te versturen, want elk woord kostte geld. Het woord stop was trouwens het populairst. Weet jij waarom? Kijk, voor een punt moest je betalen, maar het woord stop was gratis. Tja, vooral in de 19e eeuw moest je erg op de kleintjes letten. In de jaren 19, 20 en 30 beleeft de telegraaf zijn hoogtepunt. Het is goedkoper dan bellen, sneller dan een brief en het wordt gebruikt voor alles. Van het aankondigen van de allereerste vliegtuigvlucht ooit en van de Eerste Wereldoorlog, tot het inlichten van families van dode soldaten tijdens de Tweede Wereldoorlog. Tja, een telegramcourier aan de deur. Dat was in die tijd je grootste angst. Uiteindelijk wordt de telegraaf ingehaald door snellere alternatieven zoals de telefoon en e-mail, maar het verhaal van Morse blijft super inspirerend. Niet alleen omdat hij latere technologieën voortbouwde op zijn werk, maar vooral omdat Morse bewees dat je met een gek idee en heel veel geduld iets kunt maken dat bijna goddelijk is. Laten we nu naar vandaag in onze alternatieve wereld gaan. Op deze 6 januari heeft Samuel Morse nooit het geduld opgebracht om zijn telegraaf af te maken. De gevolgen van zijn ongeduld zijn ongekend. Een revolutie in communicatie, zoals ooit de drukpers of bij ons het internet, is hier uitgebleven. Berichten blijven afhankelijk van koeriers en schepen, waardoor handel, diplomatie en oorlogvoering weken of zelfs maanden vertraging hebben. In 1838 zitten Amerika en Engeland midden in de industriële revolutie. Maar zonder de telegraaf stagneert de groei. Treindienstregelingen blijven chaotisch, met meer ongelukken en vertragingen. De stoomtrein en stoomboot
symbolen van vooruitgang, worden daarom uiteindelijk minder populair. Fabrieken en havens functioneren hierdoor minder efficiënt, waardoor de economie, bevolking en steden in deze wereld minder snel groeien. Het verspreiden van industriële innovaties vanuit Engeland en Amerika via brievenpost is niet erg high-tech, vind je ook niet? Aan de andere kant krijgen kleinere landen zoals Nederland hier wel meer tijd om hun eigen industrie op te bouwen, zonder dat ze direct ingehaald worden door de grootmachten. Ook de impact op oorlogen is enorm. Neem de Amerikaanse burgeroorlog. Zonder snelle telegraaflijnen duren strategische beslissingen en troepenbewegingen en dus de oorlog veel langer. En wat te denken van de Eerste Wereldoorlog. Het beroemde Zimmermann-telegram, dat in 1917 de Verenigde Staten overhaalde zich bij de geallieerden, dus tegen Duitsland, aan te sluiten, is hier nooit verzonden of onderschept. Zonder Amerikaanse deelname heeft deze oorlog, en daarmee ook de Tweede Wereldoorlog, een hele andere uitkomst. En dan was de telegraaf ook nog de basis voor de uitvinding van de telefoon, radio en uiteindelijk het internet. Zonder Morse's idee van informatie als elektrische pulsen zullen deze ontwikkelingen hier veel trager verlopen. Het internet ontstaat in deze wereld pas halverwege de 21ste eeuw, of zelfs later. Ook de grote multinationals en financiële markten ontstaan hier veel later. De wereldhandel en de globalisering lopen decennia achter. En communicatie ziet er hier totaal anders uit. Geen flitsende reclames, geen breaking news en het nemen van besluiten. Dat gaat in deze wereld zo traag als een slak. Het leven voelt hier een stuk rustiger aan, maar deze wereld is tegelijkertijd veel minder met elkaar verbonden. Terug naar onze eigen wereld, naar de dag waarop Samuel Morse wel zijn nieuwste uitvinding, de telegraaf, demonstreerde. Hoe denk jij dat ons leven eruit zou zien zonder de uitvinding van de telegraaf? En dus geen telefoon, geen internet. Vond jij dit interessant? Geef dan een like en abonneer op dit kanaal. Want morgen vraag ik mij weer hardop af